Luckslinger is een 2D Wild Western platform game die is gemaakt door de Hollandse studio Duckbridge. Dit is een studio bestaande uit twee gasten en die hadden als doel om echt een hele vette Wild Western gemixt met hip-hop game uit te brengen. Daarom hebben ze deze game ook op Kickstarter gezet, maar helaas behaalde die campagne niet eens de helft van zijn doelbedrag. Dat is best wel jammer, maar alsnog heeft Duckbridge dus doorgezet en is dus Luckslinger nu te krijgen op Steam. Wat betreft de basis is Luckslinger zo simpel als dat het maar zijn kan. Je speelt hierin als Luckslinger, een cowboy die een companion heeft, een eend. Ik bedoel, hoe vet is dat? Een eend als huisdier. En samen ga je erop uit om 6 verschillende luck charms te verzamelen. Deze zijn namelijk gejat uit een bepaald dorpje en die hebben ze nodig om alles weer op te kunnen bouwen. Qua gameplay is het een 2D platformer. Dus je springt, je hebt een dodge roll die je kan gebruiken om kogels te ontwijken. Je moet vijanden verrot schieten, je moet reloaden. De vijanden die je killt, die droppen hartjes die je health herstellen. Je hebt verschillende checkpoints. Die zijn heel erg belangrijk, want als je eenmaal je aantal levens hebt verspeeld, dan moet je het hele level overnieuw gaan doen. En daarnaast zijn er ook nog wat kleine andere mechanieken, zoals een winkel waarbij je verschillende items kan kopen. Of althans, die items die krijg je random. En die items kunnen jou weer een bepaald voordeel geven. Zo heb je een shotgun en een schild die kogels weer kaatst. Maar het unieke element in deze game, dat is geluk of het gebrek daarvan. Je hebt namelijk wel eens objecten die zomaar ineens uit de lucht komen vallen en jou willen killen. Je krijgt er dan wel een klein soundcueetje voor van pas op, je hebt ongeluk. En dus gebeurt er daarna iets wat je moet ontwijken of vijanden die ineens uit het niets oppoppen. Dit kan je voorkomen door vijanden te killen en vervolgens hun luck essence op te pakken. En hoe meer van dat geluk je hebt, des te meer goede dingen er voor je gebeuren. Zo vallen er ineens geen stenen meer uit de lucht en krijg je vaak zelfs een extra bonus. Zoals kogels die jou op magische wijze weten te ontwijken. En je krijgt meer geluk bij minigames en nog meer van dat soort dingen. Nou is dit een best wel coole mechaniek, maar het zorgt ook voor een soort sneeuwbaleffect die het hele tempo van de game afkapt. En dat is best wel kut. Het is namelijk zo dat je dus constant die luck essence verzamelt. Nou kan je die luck essence zeg maar ook opmaken, zodat als je een keer een verkeerde sprong maakt, dan kan je op een bepaalde knop drukken en dan spring je op magische wijze weer soort van terug het level in. Dus dit is best wel cool, maar je kan er dus van uitgaan dat het soort van aanhoudt zodra je blijft leven. En daar komt dus een beetje het kutte, want maak je een keer een verkeerde sprong en ga je een keer gewoon dood en je hebt een checkpoint, dan start je weer vanaf dat checkpoint. Maar al je geluk is weg. Dus of je snowballt out of control, zoals ze dat noemen. Je hebt fucking veel geluk en je kan die bal zo in één keer afmaken. Of je gaat dood en dan kom je bij een checkpoint terecht en dan denk je, shit, ik heb dit niet meer, ik heb dat niet meer, ik heb zus niet meer. Ineens komen er allemaal nieuwe vijanden oppoppen en ben je dus gewoon de lul. De levels die je hebt, die zijn ook best wel lang en ook best wel lastig. Dit is absoluut geen makkelijke game. Dus dat geluk aan je zijde heb je echt wel nodig. Dus de keren dat ik een level uitspeelde, dan was dat vaak omdat ik gewoon van begin tot aan het einde kwam in één keer. Mede dankzij mijn volle geluksbar als het ware. Kwam ik een keer bij een checkpoint terecht, dan was de kans heel groot dat ik daarna rage quitte of gewoon weg game over ging. Waardoor ik het level toch al overnieuw moest doen. Dus dit kan zorgen voor ontzettend veel frustratie, dat als je één keer doodgaat en je bent al langs een checkpoint geweest, dat je dan gewoon net zo goed kan zeggen, ja fuck it, dan heb ik bijna geen kans meer. Het is niet alsof de game oneerlijk is als je geen volle geluksbar hebt, maar je hebt gewoon het idee van, ja fuck, als ik nou gewoon overnieuw ga spelen, dan weet je wel, dan gaat het allemaal een stuk makkelijker. En de levels zijn echt heel erg lastig. Je moet er zeker wel minstens een paar keer doorheen. Wil je echt weten waar alle vijanden zitten en wat hun patronen zijn en hoe je hun kogels of hun aanvallen het beste kan ontwijken. En wat betreft die uitdaging, daar hou ik wel van. En ik hou ervan dat elk level een apart thema heeft. Je hebt een sneeuwlevel, een casino level en natuurlijk een mijnlevel, want hey, het is in het Wilde Westen. Wat wel heel erg leuk is aan deze game, dat zijn de verschillende kleine details die erin zitten. Het is een pixel art stijl game, maar het speelt er ook een beetje mee. Niemand heeft zeg maar een duidelijk gezicht en daarom gaat het als een soort Wild Western film heel erg inzoomen op hun gezichten als je bij een boss battle terechtkomt, alsof dat enig nut heeft. En je hebt ook een soort hub. Tussen levels door kom je in het stadje terecht die je probeert te redden. En deze stad wordt zeg maar steeds drukker en groter naarmate je meer levels hebt uitgespeeld. Ook de muziek verandert, dus dat is heel erg vet. De bar wordt steeds drukker.
drukker. Er zijn wat meer minigames die je kan spelen. Je hebt ook een duel die je kan doen. Dus dat soort dingen, dat is echt allemaal heel erg vet. Je kan ook je eigen muziekjes componeren. Nou, je kan van alles en nog wat doen. Ook de stijl van de game is gewoon heel erg vet. Het is Wild Western met een hip-hop invloed. De soundtrack is best wel uniek. En het heeft een paar moderne touches hier en daar. Zo heb je continu vinylplaten die je kan verzamelen. Je kan op de duur ook skateboarden door de stad heen. Het is een soort unieke, rare mix die hier heel erg werkt. Ook wat betreft de humor, want de characters zijn zich heel erg bewust dat ze niet in een typische Wild Western terecht zijn gekomen. Dus dat is allemaal wel heel erg grappig en gewoon goed gedaan. Luxlinger is uiteindelijk een hele uitdagende 2D platform game geworden waar je echt wel lekker je tanden in kan zetten als je hiervan houdt. Ben je snel gefrustreerd, dan is het misschien handig om deze game te skippen, want geloof me, ik heb af en toe wel de neiging gehad om een controller uit het raam te flikkeren. Er zijn ook wel een paar bugs en een paar physics dingen aanwezig, waardoor ik echt het idee had dat ik oneerlijk doodging. Waardoor ik zoiets had van, nou, ik kan nou net zo goed het hele level opnieuw opstarten. Dus dat zijn echte momenten waarop je denkt, wat een kutspel! Maar al met al heeft deze game een hele unieke feel, een hele unieke look. En er is gewoon heel veel aandacht gestoken in de details van deze game en dat waardeer ik. Hij is slechts 13 euro op Steam, dus als je houdt van 2D-platformers, pak deze game gewoon op. Want uiteindelijk is hij wel de moeite waard.